Boeitje niks. Vastgeketen, stilgezet. Laat het lijden binnenkomen. Laat je energie maar wegstromen. Geen wonder dat je vatzig bent. Jij luiheid, lui zwijn, lui mens dat gekrenkt wordt door mij. Je bent er, maar je bent niet waar je hoort te zijn. Jij opent je deuren, zodat ik je steeds voor kan zijn. Zorg ik dat jouw krachten weer verborgen zijn. Begraven onder het somberste van jouw somberheid. Wees stil. Houd je mond dicht. Zeg maar liever niks. Blijf stil, blijf staan. Dit is hoe het is. Slachtoffer van jouw eigen bestaan. Het is een langzaam tergend proces. Het verdwijnen van jou en jouw levensweg. En daarmee elk pad dat is verbonden. Misschien vergeten, maar is dit niet de dodelijkste zonde? Spiritueel zwak, emotioneel afgevlakt, fysiek aan de bank geplakt, ziektewet, ziektebed. Je zag niet eens dat je steeds zieker werd van het niks doen en niks zijn, niets zeggen. Je draagt niks bij, je bent een nietsnut en als niets lukt, weet dan dat er iets op je ziel drukt, doordat je lichaam weer verdwijnt. Terwijl jij daar zit, gaat de tijd vooruit. Beslist iets, stelt het daarna weer uit en blijft dan weer verstijfd zitten. Wat vandaag niet lukt, kan ook morgen wel. En morgenochtend zie ik je toch weer liggen. Ik heb vandaag geen zin, zeg je met tegenzin. Dus blijf je toch maar weer een keer liggen. Je neemt geen ruimte in, dus ik creëer een leegte. En in die duisternis is het gemakkelijk om je te breken. Ik verleid je eerst en laat je daarna alles weer vergeten. Wat zoek je, want je hebt niks om naar te streven. Terwijl jij je verschuilt, creëer je onvermogen om te weten. Kansen komen voorbij, maar worden niet gegrepen. Goddelijke ingevingen worden niet begrepen. Kijk niet naar morgen, leer niet van het verleden. Welkom in de fucking visieuze cirkel van je leven.